dit Groningen in Beeld filmpje vertellen we jullie meer over de Groningen iconen Alida Pot en George Martens. Ze hebben allebei iets te maken met het schip op de binnenplaats van ons museum. Alida Pot wordt geboren in 1888 in Groningen. Haar ouders hebben een hoedenwinkel in de Brugstraat, dezelfde straat waar ons museum staat. Alida gaat naar de kunstacademie en wordt tekenlerares. Ze maakt daarnaast schilderijen, bijvoorbeeld deze, die in het bezit is van het Groningen Museum. George Martens wordt net als Alida geboren in Groningen, in 1894. George gaat ook naar de kunstacademie en ontmoet daar Alida. Ze worden verliefd. In 1918 richten ze samen met een aantal andere jonge kunstenaars de ploeg op. De ploeg is een groep met kunstenaars die meer aandacht wil voor de moderne kunst in Groningen. De schilderijen die de kunstenaars van de ploeg maken zijn heel verschillend, maar ze staan vooral bekend om het gebruik van felle kleuren en gekke vormen. Alida ontwerpt ook het logo voor de ploeg, een mooi vormgegeven letter P. George en Alida trouwen in 1922 en krijgen twee zonen, Rob en Thijs. Alida had een slechte gezondheid en was wat minder met kunst bezig. Ze blijft wel aan het werk als tekenlerares. George maakt nog wel schilderijen, vooral van plekken in de stad. Hij schildert ook vaak schepen. Alida wordt steeds zieker en overlijdt in 1931. George koopt dat jaar een schip en noemt dat schip Alida, naar zijn overleden vrouw. George gaat graag een stukje varen met het schip, samen met andere kunstenaars van de ploeg. Er wordt dan ook veel geschilderd en er zijn dus best wat ploegschilderijen gemaakt aan boord van de Alida. George maakt zelfs nog een schilderij waar de Alida op te zien is. George en Alida hebben veel mooie schilderijen achtergelaten. En een aantal zijn te zien in ons museum. Maar vooral de Alida op onze binnenplaats herinnert ons aan het verhaal van deze twee Groninger iconen.